Welkom dames en heren, het is de maand van Augustus. Ik wil wel zeggen, bedankt voor de steun. Dit is de algemene lezing voor Augustus. Nou dames en heren, het is a positive month as well as it is an informative month. Dus, er zijn heel veel dingen dat gebeurt, maar één positieve ding is dat als je bent op zoek of je hebt some sort of a conflicts over a house, als je bent een maag, je hebt een conflicts over a house, u krijgt de huis. Weeskal, maag, Stenbosch, Crave. Okay, so as there is, so it says je gaat scheiden of je bent op zoek naar een huis en je wil weten als je kan kopen, ja, je krijgt financial help. De andere, ja, niet zo goed nieuws is dat je komt achter dat iemand dat is best wel dik bij jou slaapt met een kennis van jou. Oké? Dus het is zoiets als je bent in een vriendengroep of een kennisgroep. Je gaat achterkomen dat je partner heeft met een van je vrienden of kennissen geslaapt met een van je vrienden of kennis. Dat is niet zo leuk, maar je komt te horen. Oké? Dat is niet zo leuk. En het gaat effect vrouwen dat is getrouwd of samenwonen. Dus wees voorzichtig. Het is pijnlijk, maar toch, je moet het toch weten. Oké? En het is altijd zo dat het universe zorgt dat this come out. Oké? Dus als je partner één persoon in de family gedrag, amaas of dat soort of ding, of in de relatie, een van jouw spirit gids altijd laat die andere persoon geheim uitkomen. Okay. Dus dames en heren, we gaan even bekijken de maand van augustus. Maand van augustus, de 2 eerste week is voor de Leo's. En als je begint de derde week, na de eind van augustus, is voor de maag. Jullie Lezing is al op. Ga eens even zoeken onder je zodiac teken en komt je bij de Lezing. De Lezing was opgeload. Dames en heren, in een maand daar is 2 frequenties. So we beginnen de maand met vuur. Omdat het is de frequentie of 5, 6 en 7. Dus als je bent onder de frequentie of 5, 6 en 7, 2 eerste week in januari. Oh, daar komt de 2 eerste week in januari voor iets voor jullie. En als je jezelf kan vragen, ja, je zat te denken, wanneer gaat zo gebeurt, is de 2 first week of januari. Nou, we gaan even terug naar de lezing. Dus, dames en heren, houd tijd, let op, focus, oké? Focus, focus, focus. Dus, als we bekijken de eerste huis, het is over dood, dead, end, een eind. En deze eind komt op voor een jongen of een man. Ja, dus is iemand tussen de leeftijd van 18 en 35, 45, de meers. Als je bent iemand die verdient heel veel, dus als je bent een loverboy of je verkoopt goederen op straat, je kan in de problemen komen waar je wordt gepakt of dat komt tot een eind. Oké? Dus het kan verschillende manieren. En één is dat, ja, misschien kom je in de aanraking met justitie en dat soort van dingen. Dus dat komt tot een eind. En hier, we hebben gezien, deze delusionary situatie. Dus dat er is een probleem, oké? Ja, ik weet het niet, maar iemand bekijkt mijn lezing.
Je weet wat je doet. Wees voorzichtig, omdat dit kan een groot invloed waar in deze maand van augustus word je opgepakt. Dus ik zie een jongen die loopt op straat, lijkt op Moroccan, ja, Moroccan, Romanian. Maar je verkoopt dingen, het komt tot een eind. Oké, als we kijken naar het tweede huis, this is weer positief, de energy van het tweede huis. We hebben de energie van de zekwagen. Zekwagen is zeer positief. Als je besluit een auto van een huis te gaan kopen of te huren of whatever, it is a yes, je krijgt best wel de geld. Als we kijken naar de derde huis is openbaar vervoer. Zulke van jullie vrouw, jullie dames, het komt uit in de openbaar vervoer. En het heeft mee te maken met je man. Dus iets over je man, over je partner, kom in de openbaar vervoer te staan. Dat betekent, ik kan schande, oké, omdat ik zie, jullie vrouwen zijn in de omgekeerd, dus is iets over je man. Het komt uit in de openbaar vervoer. Dat was niet zo leuk voor jou. Some sort of a schande, some sort of a situatie. Dat je was niet van plan te weten. Of in such a manier het uit te komen. Als we bekijken de vierde huis, some sort of a diefstal in a house is no. Mensen hebben nou informatie gezet op een rij and recognize that there was a diefstal in the house, might have iets mee te maken met een crave. Deze crave is tussen de leeftijd van 18 en 45. En niet meer dan 50. Dus mensen nou recognize that a crave on hoeveel geld. En het heeft mee te maken met, deze zijn buitenlandse mensen. En so it says there's some sort of a criminal network. En deze crave is connected to some sort of a criminal network. Die sell data en informatie. En deze person have access aan een bepaalde family lid computer. Dus zeg maar dat this is a buitenlandse person. Deze buitenlandse person have access op family van zijn partner computer en telefoon en alles en zit zijn data te verkocht on some sort of a criminal authority. That sort of a voorbeeld, okay? Dus a crave, de geheim of a crave and some sort of a diefstal is nou wel uit. Als we kijken de vijfde huis is over some sort of a overdose, drugs, overdose. Omdat dat is de house van pleasure. Is either iemand gaat overdose, iemand gaat doden, iemand wordt gepakt. Ik zie dat iemand ook op met een andere persoon naar het hotel te gaan en even pleasure van drugs en seks. Either iets gebeurt met de persoon en jij komt in aanraking met de politie en justice. Iemand wordt either overdose of dood. Oké? Dus het is, dus is voor iemand dat ook op met mensen en gaat naar zijn huis of gaat naar een hotel of wat. Maar er is een woord, some sort of a overdose, waar de dokter, waar ambulance, waar mensen moeten komen. En jij wordt echt aangepakt voor dit. Oké? En beoordeling in de zeshuis. De energie van de zeshuis. Er is een grote beoordeling in de energie of de zeshuis. Dus grote beoordeling komt dat je komt achter dat je partner heeft geflirt met de buurman, de buurvrouw of zijn collega op het werk. En het komt uit. Misschien pak je deze persoon. En daar is chaos thuis. Oké, ik ken een situatie dat jullie zijn op vakantie en je recognize dat deze persoon ging ook op met iemand anders. Oké, dus dat creëert chaos op vakantie of thuis. Maar er is some sort of informatie over some sort of affair met de buurman.
of de buurvrouw. Iemand in je buurt, oké? Dan we zien de energy positive news. De energy in de huis van de wetenschap, dat is zevende house. Zeven house is over legalities en alles dat heeft mee te maken met property, with goed, gaat goed, oké? Dus als je voelt, zoals je must invest in it, is een yes, het gaat goed. Als we kijken, de acht house. De acht house is dat iemand wordt verlossen en some sort of a new informatie wordt creëerd voor iemand. Dus laten we even zeggen dat iemand informatie was geaccessed, genomen. Mensen was aan iemand telefoon, iemand iPad en dat soort dingen. Het wordt opgelost, oké? Omdat ze komen daarachter en ze bevrijden van dat, oké? Want soms weten mensen niet dat illegal mensen, en dit is de reden waarom ik zeg, Nederlands moet ze eigen data cloud in Nederlands bouwen met Nederlands mensen die het beheerden en niet Google. Oké, want de plan was dat Google zal, no. Niemand met de Nederlandse cloud even bewaken, behalve van blanke Nederlandse mensen. Oké, het is reden waarom. Iedereen doet criminal activity, maar het is voorgesteld dat Google moet het niet doen en Nederlands moet zelf een eigen cloud even beheeren. Dus er is some sort of a schoonmaken new accounts en het is good for Scorpions. Als we kijken, de 9 house. De 9 house is de house van geluk. Maar als je geluk was geblokkeerd, het wordt opgelost. Oké, dus sommige mensen hebben ze geluk en ze ging met iemand en ze recognize dat ze geluk dingen gaat niet stoppen. Het is like 3, 4 keer, dat soort van dingen. Omdat de persoon dat je bent in een relatie of je slaapt met is niet goed. Het is een karmatic person. Dat person blokkeert je geluk. Oké. En een eind, een abrupt eind. Oké, dus laten we zeggen dat iemand probeert je geluk te blokkeren. Mensen doen het, ladies and gentlemen. Mensen doen het. Er zijn evil mensen in this world. Er zijn heel slechte mensen. En mensen willen het doen, oké? En mensen doen het in verschillende manieren. Nou, er is iemand dat zit te luisteren. Dat het was gedaan. En all of a sudden wordt het opgelost. Opgeheven, oké? Omdat jouw geestelijke beschermings, of dat soort dingen, intervene en lost het op. Dus als je bent iemand dat, ja, dingen ging altijd goed voor jou, maar all of a sudden, en je begint een nieuwe relatie, je begint te slapen met iemand, dat person is niet goed voor jou. Die blokkeert je geluk. Oké, heel veel mensen weten dat niet. Oké, en zo weet je wanneer een mens is goed voor jou of niet. Als je geluk wordt geblokkeerd, dan de persoon is niet goed voor jou. Oké, dus dat is de house of the geluk. House of work, heel veel, het wordt positief voor vrouwen. Oké, als vrouwen zijn op zoek naar werken, de mogelijkheid is daar. En jullie vrouwen krijgen echt op de push op de ladder, oké? Oké. 11 house. Waterman mensen. De 11 house is de helft van overheid, groepen mensen, maar meestal overheid mensen. Dat energie heeft mee te maken met groups, maar het heeft mee te maken met waterman mensen. Er is een jong waterman dame, oké, dat is some sort of situatie. En er is een jong waterman dame waar ik zie dat er was some sort of a probleem of chaos met papier, je papierwerken. Dat wordt opgelost. Oké. Dus
Waterman, jonge dame, een leeftijd van 18 tot 45. Dat was some sort of a grondige onderzoek. Some sort of achtergrond van wie je bent en dat soort dingen. En het gaat effect Waterman mensen. En de reden waarom, omdat Leo is je opposite sign. En Leo is de Leo season, de 2 eerste week. Dus de 2 eerste week, jullie vrouwen kunnen even echt issue met overheid, institution en zo over je papier. Oké? Dus dat zo effect Waterman vrouw. Oké? Ik ken als een scorpion dat wordt opgelost voor jou. Als is Leo, problemen voor jou. Als een stier, het wordt opgelost voor jou, oké? Maar als is voor scorpions, is geluk. Stier is geluk. Maar Leo is problemen. En waterman mensen, daar kan ook some sort of problemen komen op in de ook. Nou, als we kijken, de 12 house is absolutely fabulous. Energy van de 12 house is the star. Nou, dat is over succes, overwinning, overcome, obstacles, issues, problemen en situatie. Dus mannen, 50 jaar en ouder, dat is een grote overwinning voor jullie vismensen. Dus als je bent een mannen, 50 jaar en ouder, er is echt groot overwinning voor jullie mannen in de maand van Augustus. De hele maand van Augustus is zoiets als een van de meest gelukkigste tijd voor vis. Obvious boodskatten, tweeling, ja, en maagmensen. Dus die 2 weken zijn echt gezellig. Vrouwen. Heel veel van jullie vrouwen. Some sort of a nieuwe werkgelegenheid. Oké? Krijg some sort of a offer. Ja, er is toch een affair dat komt even out. Oké, dus sommige van jullie had some sort of a affair. This affair komt best wel out. Er zijn 4 vocal punten over een situatie. En met deze 4 vocal punten dat jullie hebben mee te maken, there is some sort of a oplossing dat komt op het eind van de traject. Oké? Dus mensen dat moeten uitkijken in deze maand. Mensen dat doen drugs in het weekend en recreëren drugs in het weekend. Mensen dat ook met andere mensen om een avond van gezelligheid met drugs. Want iemand wordt overdose. Als het niet jij, is iemand anders. De dokter moet in de ambulance en dan waar komt de drugs van? Wie heeft de drugs gegeven? Dat soort van dingen. Problemen. De beginning van de maakseason. Jullie moeten focus. Maakt niet uit wie je bent. Ga eens even kijken wat zit in de energy van de maakweek. Omdat jullie moeten focus. Oké? Jullie moeten het goed hebben. Jullie moeten focus op de belangrijke dingen in je leven. Oké? Dan we zien de energy van in de donker. Dan de gift. De cadeau van de donker. Of de cadeau of de donker. Of van de donker. Ja, dames en heren. Soms is het dat dingen gebeurt waarom je komt op. Je wordt uit je lichaam uitgeslagen, zeg maar zo. Maar in dat tijd van de verdriet en alles, je kennen jezelf, oké? Dus je leert jezelf opnieuw, oké? En dan merk je dat je hebt
krachten of je innerlijke krachten dat je kan verbruiken om jezelf te genezen. Oké? Dus het is altijd wijs om, wanneer je krijgt een terugslag in je leven, even met iemand te gaan praten, een medicijnwijze. Maar sommige van jullie gaan recognize dat, weet je, ik had de kracht genoeg om de tijd te nemen om mezelf te genezen. Oké? Omdat dat is wat het is om te focussen. Oké? Dus de Dark Nights of the Soul, we zeggen in Engels. Het bedoelt wanneer je het rock bottom, like je wordt zo teruggesteld of je wordt zo mishandeld of je zo, maar je stept daarvan af. Je recognize dat it's niet voor jou. Je stept daar weg van af. En je neemt zelfliefde. Zelfliefde is dat je blijft op jezelf en je geneest jezelf. Dan te bekijken dingen en zie voor jezelf, waar heb je hierin fout geweest. Oké? En de laatste energy is hoop en de mogelijkheid. Oké? Dus daar zijn heel veel mogelijkheden. Dat is open. En ik zeg tegen mensen, reprogrammeer jezelf. Denk eens anders. Omdat als je blijft anders denken, dan kom je daaruit. Je kan zelf dingen oplossen. Je hoeft niet mensen, of je hebt geen mensen nodig, omdat de mogelijkheid om u zelf dingen op te lossen is daar. Oké? Ik wens je fijne Augustus. Namaste.